Wist u dat er in Nederland steeds meer mensen afhankelijk zijn van de voedselbank voor hun dagelijkse maaltijd? En wist u dat er in Venray steeds meer behoefte is aan een fijne ontmoetingsplek voor vrouwen, zoals bij Moedercentrum Eva? Helpt u ons om die doelen te steunen? Daarom organiseert Lions Club Venray Peelparel op vrijdag 26 oktober een fun night in de Schouwburg van Venray. Een avond lachen en dansen, samen met je vrienden, familie of collega's. Met cabaret van Jeroens Clan. Zij stonden dit jaar in de finale van het Leids Cabaret Festival met hun intelligente en scherpe sketches en liedjes. Maria geurkaas, een gouden ananas, 12 dennenappels in een stoom van glas. Daarna volgt een spetterend feest met de allround coverband Ves. U komt toch ook? Kom op vrijdag 16 november naar zaal 7 en ga terug in de tijd met ABBA Tribute. Geniet van de klassieke ABBA-nummers, Dancing Queens, Mamma Mia, Waterloo en nog veel meer tophits. ABBA Tribute bestaat uit 6 professionele en getalenteerde muzikanten en alles wordt live gespeeld en gezongen. Een bijzondere en gewaagde voorstelling. Zo wordt de circusvoorstelling omschreven van de Tall Tales Company. Langs schetst het beeld van 2 eenzame zielen die verlangen een ander te ontmoeten. Langs is een kaleidoscopisch portret van een relatie waarin de strijd tussen trouw blijven aan jezelf en het verlangen naar overgave theatraal op de spits wordt gedreven. Dit jonge nieuwe Nederlandse circusduo zorgt ervoor dat eenzaamheid er nog nooit zo spectaculair heeft uitgezien. Kom op vrijdag 9 november om 8 uur deze show bewonderen in de Schouwburg. Vrijdagavond 26 oktober is het vanaf 8 uur genieten van Heroes of Rock. De Grote Markt komt tot leven met tributebands van Status Quo, Metallica en AC/DC. Het bekroonde Broadway-stuk The Mountain Top is voor het eerst in Venray te zien. The Mountain Top brengt een fantasierijke hervertelling van de laatste avond uit het leven van icoon Martin Luther King. Dit bekroonde toneelstuk van de jonge zwarte schrijfster Katori Hall belicht hoe we van gewone mensen heiligen maken en hoe heiligen gewone mensen blijken. Breekbaar en kwetsbaar en bereikbaar. Hoe één stem de wereld wilde veranderen en hoe zijn vroegtijdige dood hem dwong het stokje door te geven aan volgende generaties. Vrijdag 2 november om 8 uur te zien in Schouwburg Venray. Ruim 40 jaar na dato staat de authentieke muziek van de Eagles en hun tijdgenoten nog altijd recht overeind. De Dutch Eagles verkochten in Nederland al meer dan 350.000 kaarten en hebben een gestaag groeiende schare trouwe fans. De Dutch Eagles zijn inmiddels tot ver buiten onze grenzen de onbetwiste ultieme vertolkers van het muziekgenre en het tijdperk. Met ruim 25 gitaren, 6 loopzuivere vocalen, prachtige verhalen en vooral heel veel plezier en overtuiging brengen zij deze tijdloze muziek al meer dan 10 jaar schijnbaar moeiteloos tot leven. Dit jaar zal het Oktoberfest plaatsvinden op de Grote Markt in het centrum van Venray. Diverse artiesten, und aber natürlich, Duitsstalige muziek, zullen te horen zijn. Het Oktoberfest is voor iedereen toegankelijk, met of zonder lederhozen of dirndl. Zaterdag 27 en zondag 28 oktober is iedereen van harte welkom om te komen genieten van gezelligheid en een goed gevulde pul. Op zaterdag 3 november dan vieren wij het 100-jarig bestaan van muziekvereniging SMT uit Oostrum. En dat vraagt natuurlijk om een feestje. En dat noemen wij magnifiek, want dat gaat het ook zeker worden. Een magnifieke avond waarin wij verschillende vormen van cultuur samen gaan brengen. We gaan een wervelende show neerzetten hier in de evenementenhal die een lust zal zijn, niet alleen voor het oor, maar ook voor het oog. Er zijn Afrikaanse dansers, er zijn bagpipers, er is vuur, er is show. Het is echt een evenement waar je bij wil zijn. We hebben daarbij diverse artiesten. Natuurlijk zal er zang bij zijn,
niet van de minste. Ik noem Lex Uiting. Hallo, dit is Lex Uiting. Zaterdag 3 november kom ik gans naar het zuiden om samen met SMT Oostrum er een magnifieke avond van te maken. Het wordt een geweldige avond waar van alles te doen is. Heel groot podium met 3 onderdelen waar steeds afwisselend artiesten optreden. Het eigen harmonieorkest natuurlijk, maar ook de slagwerkgroep die niet het traditionele werk laat horen, maar echt spectaculair iets naar voren brengt. Wie staan? Hoor je?